De chiplicht matte verzwarje dat katten die poorten rijden vlugger weer verombrocht worden kunnen naar haar baasje. Hier bij de praktijk in Dokkum is ze tegenwiers mij de nijregel. Wij maken toch wel wekelijks mee dat katten hier komen, niet gechipt. Gelukkig ook vaak dat ze gewoon levend zijn en dat we eigenaren kunnen herenigen. In principe als ze gechipt zijn. Maar ja, als ze niet gechipt zijn, dan kunnen wij niemand op de hoogte stellen van een kat. Of blij maken of in ieder geval herenigen. Maar dat is net de jinnigste reden. Het mat trog de chiplicht echt makkelijker worden om zwalkatten zonder eigenaar rond te pakken. Dat laatste is juist in uw provincie een groot probleem. Hiermee zwalkatten afzitten worden om grijdenvogels te beschermen. Er zijn heel veel zwerfkatten. En dat geeft ook problemen in de natuur. Dus ja, dat zwerfkattenprobleem wordt ook minder als katten gechipt worden. Omdat we dan weten wie een baas heeft en wie niet. Het zetten van een chip gaat voor de beste dokter vrij eenvoudig en kost het zo'n 3 tientjes. Mensen denken wel eens dat het duur is en dat het moeilijk is. Maar ik kan het wel even laten zien, want ik heb hier bijvoorbeeld een chip. Dit is zo'n eigenlijk injectienaald waarmee een chip wordt ingebracht. En een chip is eigenlijk niet meer of minder dan een soort van rauwe rijstekorrel. Zo kun je hem vergelijken qua grootte. Dit brengen we in en we kunnen met een chipreader dan aflezen welk nummer er bij het chipnummer hoort. En aan dit nummer wordt dan het dier en de eigenaar gekoppeld. Nevens het ministerie worden er al jaren zo'n 60.000 katten als vermist opjoen. Die zwaar voor een lietse 4 miljoen euro aan opvangkosten van gemeenten. Wanneer het de landelijke chiplicht een feit is nog net duidelijk. Dus vernemen ze hier nou al dat er meer baasjes om de chip vregen.